Tegenover me staat een van de heren van Many Outs. Jullie komen hier uit de buurt, hè? Ja, we komen uit Geesteren en Langeveen. En jullie zijn al sinds 2010 bij elkaar als band? Ja, plus minus. Ja, een jaar of 8 geleden. Ja, in de tweede klas zijn we begonnen. En nog steeds altijd samen. Helemaal te gek. En in 2017 zijn jullie onder de nieuwe naam doorgegaan? Ja, klopt inderdaad. We hebben eerst heel lang covers gespeeld onder de naam Right Position. En toen waren we daar zat van, zijn we eigen muziek gaan schrijven. Helemaal nieuw begin, andere naam, Too Many Outs. Dat is het sinds 2017, ja. Ik moet heel eerlijk zeggen, ik hoorde een nummer voorbij komen van Black Sabbath. Ja, klopt. Hoe heette dat nummer? Dat was Paranoid. Ja, toch gelijk. Ik dacht dat het een ander nummer was, maar het was toch Paranoid van Black Sabbath. Ja, klopt zeker. Ja, die hebben we vroeger altijd gecoverd en we vonden het leuk om dat alsnog een keertje te doen hier. Klonk goed hoor, echt steengoed. Ja, fijn. Dat zijn goede berichten, hou zo. Hey, dit is de eerste keer dat jullie op het Hopnop Festival staan en ik denk zeker niet de laatste keer, want dit was toch waanzinnig. Het publiek ging helemaal uit zijn dak. Ja, ik hoop hier vaker te mogen optreden. We zullen het zien, maar ik vond het super gaaf. Voor de mensen die zeggen van nou, ik zou nog wel eens een keer die band willen zien, want dat is werkelijk, hè. Wanneer treden jullie weer op binnenkort? Nou, binnenkort eigenlijk niet. We zitten in oktober, spelen we 2 keer in Groningen en waarschijnlijk daarvoor spelen we ook nog 1 keer in Groningen, maar dat is nog niet bevestigd. Tot die tijd kun je het beste onze Facebookpagina in de gaten houden. En als je onze muziek wil luisteren, gewoon op Spotify en YouTube, overal is alles te vinden. Dus, Oké, okay, dus mensen uit Almelo, mocht je denken van ik ga vaak naar dat café of dat café. Niet vergeten, Too Many Outs, ze zijn de komende maanden nog vrij dus. Zeker weten, we willen overal spelen, dus kom maar door. Jongen, helemaal te gek, vriendelijk bedankt, het was geweldig. Graag tot de volgende keer. Ja, dankjewel ook, graag tot de volgende.